Boeten is het rijstig. Dat komt omdat Else niet een binnen is. Voor de opening van het vernijde winkeltje. Een liets beetje feest in Martenahiem. Heel soort succes. Ja, dankjewel. Hè? Het winkeltje weer er al, maar met een heel behind assortiment. Nou is er van alles te krijgen. Dat is goed voor het dorp en het tehuis. Die neemt het oer omdat het assortiment is dan volle grutter. Je hebt voller wat echt op onvraag is, dus meest spullen krijgen. En dat is, we dienen het nou en dan hier we grutte verpakkingen. En ja, dat is dus nou in het al hier lietser. Het is net de eerste winkel die het echtpaar Talsma oerneemt. De eigenaars van de co-op in Weensum hebben al 2 oorwinkeltjes in verzorgingshuizen oerna. Voor het geld doen ze het net. Dat is het doel je net van. Wij zullen het echt als maatschappelijk verantwoord ondernemen. Want als je alles rekening in, dan kan het net. Maar ook al door de tijd. En ze is gewoon van een mooie rijk blijde gezichten. En ja, daar doe je dat voor. De winkel valt duidelijk in de smaak bij de bewoners. Ja, zeer blij. Ja, we maken dus winkeltje alle horen. Ja, zeker. Deze keurig. Ja. Reclame voor hen. Als de dorpsbewoners nou echt nog wat vaker in de winkel komen, dan komt het met de omzet wel goed. Heb je net een briefje van 20? In oude gewoontes wordt het misschien wel weer hip. Maar als trendsetter, tjom.